Christbiem haar een beste tijd hoorn. Dus ze willen massaal op verschillende plekken in de provincie oproemen. In Verwert kunnen bewoners de biem inleveren op een centraal plak in het dorp. Waar komt die BMW? Dit is Beppe haar BM. Vind je nou wel de tijd om hem eruit te dwan? Nou, de vrouw wil me al uit de naai gestuurd. Dus ja, hij moest er nooit. Beppe is een beetje ziek. Die loopt helemaal te kuchelig binnen. Dus dan zijn wij dan met wij maar even doen. De dagen ben we voorbij en uit naai weer west en dan kan alles wel weer uit huis. Volgende week maar iedereen weer aan het werk, dus dan is alles maar weer oprijden. We gaan op Facebook een berichtje zetten. En dan reageren mensen en dan zeggen ze, hier maar gewoon Christbiem ophellen. Je beloeken natuurlijk het hele dorp erbij, de band die heel iets op, dus het is goed voor de mierskip. En het is natuurlijk ook goed om de afvalstromen op deze manier kenbaar te maken zien hoe we dat doen. De gemeente die haalt het zien het op en dan willen ze verwerken. Dat is nou een optie. Het roemt net alleen nog op, het is echt goed voor de beurs. Ja. Voor elke biem krijgen de meesten een lotje. 464. Een waardebon van 50 cent. Nou, dat is altijd wat. En een loterij, dacht ik. En een loterij, ja. Maar even zien of er wat opvalt of net. Maar even een afwachting. De gemeente ziet deze actie als de ideale afsluiting van de feestdagen. Wij doen dit ook al een aantal jaren en dat voldoet goed en dat verschut in de behoefte. Dus ja, wij gaan hier mooi mee terug.